Mohamed Nimmo, 8 jaar geleden is hij vertrokken uit Nederland naar Somalië, hierheen. En hij is uiteindelijk zijn dromen achteraan gegaan. En ik wil eens weten wat nou na die 8 jaar van hem terecht is gekomen. Kom mee. Mijn naam is Mohamed Bashir Osman, beter bekend als Mohamed bin Nimmo. Ik ben naar Somalië verhuisd in 2015. Dat was ongeveer bijna 8 jaar geleden. Ik ben verhuisd naar Somalië omdat ik een ondernemingsgat zag in de sector waar ik in al werkte, vooral in de reclamebranche. En dat er geen reclamebureau stond in de Somalische markt. En dat heeft mij bemoedigd om hier te komen, om mijn eigen onderneming te starten. We weten wel dat Somalië in het algemeen gevaarlijk is, vooral het komt ook door de situatie voor al die jaren. Dus je hebt ene kant de veiligheidssituatie van Somalië, dat zorgzaam is. Aan de andere kant heb je ook de businessgelegenheden die voor jou staan. En dat is een hard choice die je moet maken. Ik mis de Nederlandse kijk, sowieso niet het weer, maar ik kan zeggen het Nederlandse, ja, je hebt eten vooral en vrienden en de sfeer van Nederland, dat mis je zeker. Mijn naam is Shomarke, ik kom uit Ede en ik ben ondernemer in Somalië en ik ben hier sinds 7 jaar. Ik heb een solar energy bedrijf, een bedrijf die zonnepanelen verkoopt en installeert. Het idee kom ik door simpelweg te kijken naar Somalië. Somalië heeft een goede zon en ook de energie is hier tekort. Dus er is een grote markt voor de energiesector en daardoor ben ik zodoende ingerold. Ik heb ongeveer nu 23 werknemers. En we doen best goed. Marke, yeah. Hey, heb jij deze jongens vanaf het begin al een beetje ingewerkt, een beetje opgeleid ook? Ja. Kijk, ik was in mijn eentje in het begin van het bedrijf. En toen had ik 2 personeel en dan 3. Zo is het verder gegaan. Het bedrijf is zo ontwikkeld en ik heb zelf ook technische achtergrond. Dus in de techniekgedeelte heb ik echt veel mee geholpen. En ik denk dat ze nu op een niveau zijn dat ze op zichzelf kunnen staan. Onder hem komen ongeveer 12 mensen. Maar hoe oud is hij? How old are you, man? I'm 26 years old. Yes. 26 years, mashallah. Young. Very young. Yeah. Very young, yeah. Mashallah. But you know, wat oudere mensen hier, heb je liever niet snel mee werken, want dat is, als je iets ouder, ouderwets. Als je ouder dan de baas bent, wil je niet eigenlijk qua cultuur niet voor de baas werken. Nee? Is dat echt zo? Ja, dat is echt zo'n gevoel krijg je. Dus je moet meer respect voor ouderen en zo, dat soort dingen. Dus dat werkt niet echt Oké, dus tegen jongeren kan je alles roepen? Ja, dus als het leeftijdsverschil groter is, dan wordt het een beetje moeilijker, maar een heel klein beetje leeftijdsverschil is niet zo'n groot probleem. Maar leeftijd zegt niks. Als iemand het bedrijf moet verdienen. Ja, het bedrijf moet verdienen. Als iemand zijn werk serieus neemt en altijd out of the box denkt, dan is het altijd goed om zo iemand die is heel snel omhoog geklommen. Het zijn projecten die wij gedaan hebben, een beetje portfolio van. We hebben er veel meer gedaan. Dit is bijvoorbeeld project in Kismayo. Zo ongeveer, Zijn het zonnepanelen? Dit zijn zonnepanelen, 350 kilowatt zonnepanelen en bedoeld voor water desalination. Dus deze bedrijf is een waterbedrijf. Zij maken zeewater, drinkbare water van. Het is een Somalische bedrijf en ze gebruiken heel veel
energie gegenereerd van diesel. En nu hebben wij een stukje solar erin toegevoegd en de energie wat zij gebruikte gereduceerd met 35%. Dus dat is een van onze grootste projecten die we gedaan hebben. En dit heeft echt ons op de kaart gezet. En we hebben nu veel meer projecten gedaan natuurlijk. Dit is de locatie waar Arde Film, en de directeur van die film is ook een Somalische Nederlander, Ahmed Farah. Waar het gefilmd is. Opgenomen is, ja. Okay. Ja. Het was een paar dagen hier hectisch. Misschien bijna 30 acteurs, echt, leerlingen. Maar echt een aanrader. Van die school. Het is echt een mooie film geworden. Ja. Een film, soort van is Banglas. Was het is Banglas toch? Nederlands, ja, het is Banglas, hè? Ja. Het is een typische serie van studenten. Ridwaan, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nagu soo booqatid runtii xarunteena. Magacayga waxaa la Cabdisaaq Warsame. Holland waxaan tegay 90maadkii baan tegay. Waxaana ka soo guuray 2001 January farahaas ka soo sameeyay. Waxaan degenaan jiray magaalada Rotterdam. oo inta badan waqtigiga Holland aan joogay aan ku qaatay wadankayga wixii aan ka soo barto Holland wax kamid ah oo ama khibrada dayta ama haday ahaan lahayd maxalli aqoonba inaan wadankayga hooyo keeno runtiina kama shalayn inaan ka soo guuray aad baan ugu faraxsanahay anoo waliba waxaan ka soo guuray Holland shaqo fast baan haysta oo ogtahay waqtiga Soomaalida fast baan haysata ay gacan ku tiris ahaayeen marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan wadankayga imid wax badan aan impact ku yeeshay maxaa la yiraahdaa in badan aan maxaa la yiraahdaa dadaalkayga aan geliyay misana qof kasta Soomaaliya oo tagay Holland inay wax badan la soo bartay hab dhaqanka la soo bartay wanaagsan la soo bartay qofku inuu xoogiisa maalo wax soo saaran karo waxaan aaminsanahay Soomaalida boqolkiiba inta badan in Holland ay wax fiican kala yimaadeen daayirtan hadda aqoonta fiican soo heshay jaamacadaha fiican ka soo baxay iska daayay qofka kaliya caadiga inuu Holland joogo waxaan aaminsanahay in Holland wax badan ay soo bartay